Om wat extra's te kunnen doen voor patiënten van de oncologie, had het ONF een sponsorloop georganiseerd. Wij willen graag iets extra's bieden aan de kankerpatiënt met het geld dat we ophalen. En met dat geld willen we graag VR-brillen gaan aanschaffen. Is dat echt nodig? Ja, dat is echt nodig. Er zijn heel veel, ik weet het aantal niet uit mijn hoofd, maar heel veel kankerpatiënten die tijdens een behandeling een moeilijke tijd meemaken. Dus we hebben met alle Friese ziekenhuizen in Friesland en Pathologie Friesland en het RIF, een radiotherapeutisch instituut, vormen we samen het ONF, het Oncologisch Netwerk Friesland. En we lopen deze loop en het geld dat we ophalen is voor die kankerpatiënten. En we zijn in Leeuwarden begonnen bij Pathologie Friesland. We lopen nu naar Drachten, naar het ziekenhuis in Drachten. Van daaruit lopen we naar het ziekenhuis in Heerenveen. Naar het ziekenhuis in Sneek en dan weer terug naar het MCL en de finish is bij het RIF. En het gaat vandaag de hele dag door. Het is een estafetteloop. Mag ik u een korte vraag stellen? Ja? Hoe gaat het? Hartstikke goed op. Geld ophalen voor mijn patiënten. Ze kunnen doneren. Ze kunnen dan zien op onze website. Ik draai mijn collega even om. www.oncologischnetwerkfriesland.nl. Daar kunnen ze de sponsorloop op zieken en daar staat precies op hoe mensen yield doneren kunnen.